Shira heet het toch? Shira. Shira. Dit is Shira. Hallo, ik ben Shira. Maar ik ken gewoon als hij gewoon net jou doet. Ja, wat altijd juist een stembel, toch? Koest het net zien, maar toen jij dus toen systeem is, ze ziet eerst echt zien. Mijn heid is een... Kijk, staat er. Goedemorgen, een naaie dij, een naaie vlag. Hebben we echt een mooi dorpsfeest gewoon, Ildau? Wat hebben we een prachtig dorpsfeest gewoon net. Die ben beide nou wel een beetje wurg. Want Ilde had de hele nacht in de baan geweest, dus ik zei, die laat ik Joet maar lekker thuis van de peuter. Maar ja, als ze de hele nacht in de baan is, dan ben ik echt de hele nacht in de baan, hè? Je moet vandaag feest gewoon. Weet je wel, hè? Ik snap het eigenlijk wel, al die indrukken, want nou, ik laat je zo even zien wat we al in mij maken hadden de dagen. Dan snap ik eigenlijk wel dat het in die lietse kopjes toch wel even mielie in gaat en wat oors is. Het is wat snatterig. Maar al met al, wat hebben we prachtige dagen. Ik Ik ga mijn knuffels. Oh ja, zie je, lekker man. Ja. Hier is wat van heid krijgen, hè? Maak je maar eens even zien. Een naaie knuffel. Oh, een naaie knuffel. Shira heet het toch? Shira. Shira. Dit is Shira. Hallo, ik ben Shira. Ja, dus ik ga wat foto's van je en ik vertel je even een beetje wat we dit feestweekend al in mei maken. Mijn monsieur. Oh, kan je zelf zitten? Zo, kom maar mooi bij zitten, jongen. Zo. Monsieur? Nou, perfecto. Dat dacht men net. Nee, dat wist ik net. Ik zet je hem even deel en dan vertel ik het even. Nou jongens, waar is je jongen weer al een beetje begonnen? Of waar is je midje? Want toen had Heid mij om het chibben. En Ildau en Famke alle feestspelen in het toe zetten, hè? Bij de meesten. Ja. En de vlagjes. Je hebt heel goed geholpen, hè? Maar wie had zelf ophangen? Je hebt het zelf opgehangen, dat klopt. Ja. En de orendijs moesten de band eens wel eens squallen, maar hier ze begin van de middag spultjes. Maar ik zei dat ik zaken haast net zien had, want die hier vastgejaagd door het dorp heen, dus ik had er geen foto's van. Maar het was zijn dat het hartstikke leuk vond. En Ildo die mocht eigenlijk nog net Mailand, het weer van haar groep 1. Maar Ildo mocht alleen Mailand met het spultje snoep hebben, hè? Ja. Shit, dit wist het nog? Ja. Shit, een foto van Ildo wat ze van het snoep had meer. En wat hier is nog meer? Moest je maar een roos op een boord en op wipe-out banding. Ja. Ja, daar mocht je hem op. En springkessen. Maar die grote jongens net. Nee, dat vind het handig met die grote jongens, hè? Af en toe ietsjes op de grote. Dus nou, uiteindelijk kwam zaken inderdaad weer waarom. Toen mochten ze gewoon vrij badje, dus op het springkessen en op het draaimolen. En Lois en Beppe wien er echt, daar heb ik echt wat foto's van. Dus helaas weer de zweven net, hè? Maar ze hier wel een draaimondje voor de band. En zaken vond dat gelukkig nog wel even leuk. Dus hier is zaken erin. Maar Tje. En wat hiest u maar Lois die? Touwtje loeken, hè? Touwtje loeken. en Dat is net vals, schat. draai hier. Ja, draaien mocht u het. En wat weer er op het grutte springkast. Dat weer echt leuk, hè? Mijn Lois. En toen weer gelukkig wel even droeg, dus dat weer wel heel mooi. Oh, dit is echt zo mooi. Van zaken en bente. Echt mooi op paar. En de jongens haar Ildo en zaken bij Tante Afina slip, toch? Ja, die liet ik zo zien. Je hebt die Tante Afina slip, toch? Ja. Ja. Want ja, we gingen even naar de feesttent. Met Klaasje, Tante Ilse. Weer echt hartstikke gezellig, wie een band, wie had mooi dansen. Net al te laat naar huis, want de orendij zien we natuurlijk de versierde wijn. Ja, dus ik zei net al te laat. En morgen om een uur zei Steve's wekkerke. En toen, hij mooi schoen in de vlag natuurlijk, hij zou je kleren maken. Maar jongens, ik ga zulke schitterende foto's van Steven Zwart krijgen, dus die wil ik toch even mijn delen. Dus er zijn wat foto's van uzelf, maar ik wat foto's van Steven Zwart. Maar even een impressie van deze schitterende mooie optocht. Waar is dit? Zak. Zaken. Nou, hier hebben we eens mooie Elsa. Elsa familie. En Famke als Anna. Nou, ik zei het, op die foto's komt het helemaal ter uiting. En wij dit? Zweren. Bij die witte wandjes. Mooie witte wandjes. Is net beeldig. Maar waarom gaat zweren witte wandjes? Wie toch een sniep op? Ja, ik heb een beetje smink op zweren, toch?
Zaken nog een keer. Die heb hele mooie smink op, toch? Misschien. Een neus. Een neusje, zwart neusje. En waar dit? Wat verband is dit? Oh, Shibba. Oh, met Chibbe met het mooie broekje. Nou, wie had degen eerst om de broek, maar hij deed dan maar. hier. En waar heb je dit dan? Hi. Nee, dat wordt op tafel aanlijst om, joh. Hij is zo lekker zacht, hè? Lekker schottig. Alle bandjes worden ik heel tijd tot pak vielen, zei ze, waar? Dat is wel grappig. Ja, elke dag een keer. En dan trek ik er weer dus van ietsje. Die hier mooi versierd. Weer echt wel heel leuk, ja jongens. Maar dit. Wat doet men zo? Wat doet men? En Tante Iels. Tante Ilse, ja, die komt aan. Hier is met mijn zaken. Maar we hadden dus echt schitterend water op. Dus dat, ja, dat is wel echt prachtig. Tante Iels met trekkel. Tante Ilse eerst even doen. Tante Ilse. Like Shim. Shit, Tante Ilse. Toen kus omheen. En die dan, waar ben dit? Oh, ben wie dit? Dit ben wie, hè? Nee, nog. Iedereen is Anna. Iedereen is Anna. Dat is toch wel grappig, hoor. Nou, de midjes, we gingen dus de mannen versierde wijn. En de midjes ben we naar het feestterrein geweest. Zede, wie heet het voor het terrein? En toen weer het wel heel weird. Hij hield nog een mooi haar pak, jongen. Toen moesten we tussen de bui en trombetje. En hij ziet ze weer direct. Hij patatje, maar hij ziet ze gewoon. Dit? Oh ja, de zaak had nog maar hij ziet ze rond. John West. In de tent zien al je speeltjes in de tent, dus dat is wel mooi. Hij ziet ze heel nauw. Toch? Hey Shim. Oh ja. Oh ja. Nou, de jongens zien we weer versierde wijn. En echt toen hadden we het er gewoon in iets mis buiken, maar nou, dat mocht ik geen namen, hè. Maar nog wat foto's. Hier ben Iels en ik op fiets. Jelke op de trekker. Tatar. En nog een keer op de fiets. We gingen gelukkig een elektrische fiets. Ik ben een keer heen wegfiets. Toen konden we mooi bij voorom bij de wijn. Oh, wacht, shit. Leider ik al je schoen op het dik? Ja. De sneeuwmachine die het goed. En dat koest ook wel jaren aan de zijkant. Dat meisje zei, oh wat grappig, een sneeuwmachine. Dat weer wel een leuke tafel, hè? Ilse en Chibbe en Famke. Maar je Chibbe hoe best zin dat zo houden had. Ik snap het wel. Dichterbij. Een beetje nog, want dat was een keer met hem dat chill eten. Hier is nog een foto van een ciderwijn. Met de karken erachter. En dit is echt mooi. Zaken en Bente. Bente ziet ik op ciderwijn en Bente wie Jasmine. Het was wel leuk om die twee beeld kort te haar. En het weer heel leuk. Opa en Beppe weer een drek heel dan, hè? Ik was Opa en Beppe weer een loskaam, toch? Ja. Die echt super volle meisjes te shit. Vooral de jongens, hè? De jongens zijn er heel volle. En we waren ze hier op een foto. Ja. Ildo met Jelke op een foto. Die hier in Alice in Wonderland. Maar ik heb de goal dat hij goal net jouw goeie. Ja, want altijd jij zo'n stembel, toch? Koest het net zien, maar toen jij toen systeem is, ze ziet eerst echt zien. En toen begon het te praten en toen dacht ik, oh ja, het is voor Jelke. Toch? Het snapt me wel. Je bent helemaal sminkt. Nou, en de jongens zien we dus wegversierde wijn. Ik werd er ook gewoon. En toen, en ik denk, mag ik zelf ook even nadenken, ja? Oh ja, toen had Laurens en Lara op je past, hè? Ja. Dus ben ik weer even naar de feest in West. Nou, een foto met Boukje. Boukje weer er. Is die wel zo? Met mijn Boukje? Nou, weer hartstikke gezellig. Ik ben net altijd let naar huis, want de oormanners hier zaken een toernooi in Leek. Moesten we 8 uur al bij Broekster Boys wezen. Dus ik had heel te gewoon net let maken. Het is nou al bij naar squallen. Zaken is nog wel een squallen. Maar ja, toen gingen we dus een toernooi in Leek. En nou, dat was net zo'n succes, want al die jonkjes... ten eerste wie ze aardig heen indeeld. Wat wel net heel... nou ja, wie net helemaal goed ging. Maar ja, ten tweede, al die jongens hier natuurlijk ook dorpsfeest gewoon versierde wijn en let op bed. En dan wisten we hoe het goed met eten, wat snacken. Dus ja, het was net een heel groot succes. En we weer onder kop en kont tot het weer al je Rijn. Het weer eigenlijk, ja, net zo'n groot succes. Ja. Maar klaar, we hadden het eruit zwitten. En toen ben ik mijn zaken naar huis te gaan. Want Ildo en hij wint al naar het feestterrein, hè? Wat is er toen nog, een cowboyjurk? Toen gingen de cowboykleren aan. Ildo wil druk aan het badje. Nou, het weer hartstikke weer. Dus ze gingen in de tent hingen ze wat blokjes. En uiteindelijk is Vakker er nog wel. Je had nog een springkastje van binnen gebracht, hè? Daar is Vakker. Tje. Bracht Vakker nog even het springkastje. Dus het was wel heel lief. Toen kon je mooi binnen nek springen, hè? Ja.
Ja, dan kun je dit ding nog even meenemen. Dus even wat, ja, binnen maar wat betekent maar die band in het hoors. Nou, hier weer als gezinsje. We weer natuurlijk helemaal in de Toy Story outfit. Ik kan een foto met zaken. En Trines, dat is een familie van mij. Die giet mij mijn nicht. Die wie dat is jong. Dus die echt hartstikke gezellig. Die echt heel leuk. Jelke had mij aan het speaker slaan geweest. Ik geloof net dat er gewoon had, maar wel leuk, zo'n soort dingen. Nou, toen ben we net al te laat naar huis gaan, want ik bedoel, we gingen al per dagen in de baan geweest, per Jongenvoort. Nou jongens, dus we waren net zo laat thuis, ik denk een uur of 5. En toen de oren waren ze... Wat weer toen? Wat weer toen? Heite. De oren daar weer het heite daar. Toen hield een heel mooi cadeautje voor Heite, hè? Wat zie je erin? Wat zit erin? Hier, dat pakt Jelke hem uit. En wat weer het? Pak hem al maar. Nee, ik kan hem even pakken. Pak hem maar. Hildo hier een heel mooi cadeautje voor Heite maken. Let hem maar eens even zien. Pak hem maar. Dus dat is wel heel lekker. Beetje rustig opstarten bij de baan. En een mooi cadeautje pakken voor Heite daar. Nou, ja, zaken breng direct in naar Jelke. Jelke vond het wel heel leuk. Ze hebben het zaken hier echt iets gepersonaliseerd. En shit, dus oh, nou net zien. Oh, sorry. Ik wacht je weer. Komt. Kijk, welke het weer zien? Eerst 10? Nee, ik wil deze nog. Oh, sorry. Ja. 1, 2. Dat is je. Mijn heid is een... Nee, staat in de oh. Mijn heid is een spetter. Zo mooi. En wat is zaken? Ze gaat dit wel een beetje doorspetten. Spetter. Maar ze dit hij wil een beetje verven. Ik vind het wel heel mooi. Hij Zullen wil we een beetje uitverven. uitverven, ja. Hé, hey, maar die verzaak ik zitten. Hier, 2. Oh, Een sleutel. een sleutelhanger. Maar hij heeft zijn logo. Dat is toch grappig, je er op internet opzocht. Ze kan dat mee aan. Nee, ik ken het niet meer als zit plastificeerd. Nou, Jelke die voor het, ik zei het wel dat het hotse voor. Nou, ik kan echt zien dat die ben er echt werk van maken, hè? Sure. Echt een superleuk idee. Dus, Hoe maakt het zo weer aan? Nee, dat mag er niet al. Let er mooi op zitten. Ze kinderen net wie het weer. Nou, even zien. Toen ben we naar Usheid Mem te gaan. Gaan we die paar zaken een stukje taart doen, want ja, dat is mijn heid natuurlijk. A few moments later. Nee, kom maar lekker bij me lezen. Super, pak maar wat. Ja joh, dus had wel impact op die band zo'n weekendje. Maar even zien, toen ben we bij Usheid niet geweest. En Ilse en Chibbe weer in de rek. Ja, lieve. Je wat doet? En man. Mijn mammy. Ja, eerst toe. Mem ze even nog het vlagje aan en helpen die dan. Zullen we dat aanpraten? Dus toen eerst wel even beginnen. Dat is toe hoor. Nou ja, en toen hadden we een bakje koffie en een bakje die in Buusheid. En toen zijn we maar toch voort maar even... ja, ik doe waar zo. En toen zijn Ilse en Chibbe en Jelke en ik... we gaan voort maar even wat oproemen. Want het weer natuurlijk één grote chaos. We hebben in het skoft heen dus omklaaid. Dus er stier alle make-up nog en het hierspul. Dat hebben we al hier opgered. We hadden al de meeste dingen van de wijn sloopt. En de fietsen werd helemaal grienen er al hier aan. Dus we hadden heel veel al opgered. Dus dat viel er wel heel lekker. En nou, toen hebben we thuis even voor Pamperslijn op de bank gehaald hier. Maar we gingen midjes een jettefeestje van Roos. Roos wie jou worden, hè? Maar ik ben groter. Doe bent wel groter. Roos is altijd, maar doe bent groter, dat klopt. En we hadden er het voetballes, jongen. Ik ben al traaien, want ik ben traaien, want dat is heel groot. Zo is het. Als traaien bezig was het heel groot. Maar daar heb ik het voetballes, jongen. En daar hebben we heerlijk nog even gewoon lekker rustig zitten. Maar ik heb een hele mooie foto van Ildo en Roos. Weet je wel, tweeling, jongens, hè? Maar zie je? Je hebt dezelfde jurk aan, hè? Ik zie het. Ik val me ook nog een foto van de jongens. Maar zie je? Zaken, Renke en Sam. Maar ja, daar hebben we dus een beetje ons weekend afsluiten. Mooi rustig met vrienden en het voetbalje wat zien. Ja. Ja, schat. Nou, en vandaag dus heel de nacht in de baan. Dus ik zei, ik liet Hilda maar mooi thuis van de peuter. En we doen hier wat lekker rustig hoor. Ik ga nog heel wat was te draaien, want van al die dagen, al die verschillende outfits en pakjes en kleren en zakken en wiet en vis. Dus je wordt een beetje zandij. Maar ja, toch echt een schitterend weekend hoor en we hebben echt genoten.
En ja, ik hoop dat je zat toch een beetje een inzichtje hadden van wat voor weekend nou weer gewoon had. Wel hectisch, maar heel leuk. En ja, ondanks het waar, tierenslag. Nou, wij zullen zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen en vergeet net de chill te downloaden van die tablet als telefoon. Om een night zit vlog. Hey, hoi! Hey hoi!